even kraken met mijn rug. Met een beetje geluk kraken er 4 wervels tegelijk. Kunt u het allemaal zien? 1, 2. Oh, 4 wervels. Ja hoor. Mijn nek. Ah, die doe ik niet. Oh, die kraakt. Ah, lekker zeg. Nog een keer. Oh, nog een keer. Hop. Kunt u het allemaal zien? Ah, dat was mijn nek. Ah, mijn nek is ook. Nog 1 keer. 1, 2. Oh. We hebben weer even rust. Handen bij. Hij heeft zo gekraakt. Lekker zeg. 4 wervels tegelijk. Hoorde u het? Voorbij komen hoor.